Ik wil beppen, ik wil beppen, ik wil beppen, yeah, yeah. Ik wil beppen, ik wil beppen, yeah, yeah. Heel Nijvoorder. Ja, kinderen op trein. Ja. Vrede beetje, maar het weekend vader door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het varelkoor. Dus zet maar loet die radio en zit maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. Ja, ik ben een volger. Oh, je bent een volger? Nee, vlogger. Een vlogger? Oh ja, Jelsje. Ja. Er is ook de sleutel van de kroeg. De kroeg is nog hier, maar ja, maar die is zeg maar van weg. Ik volg Arjen even, want Arjen is natuurlijk Mr. Omroep Friesland himself. Dat is een Mr. Ja, Omroep dat is hem. Friesland himself. Nou, daar. Gerrit Hoekstra. Een groot fan van Ralf de Jong. Ik ben Gina Belsma. Nou, goeie, aangenaam. Fan van Ralf de Jong. Ja, wees. Hartstikke leuk. Ja, ik kwam hier 2 LP'tjes ophalen. Ja, hij zie je even zelf opnemen. Ja, hij zei kom maar even helpen. Ja, dat is gek, jongen. Ja, hij zoekt nog even signeren. Dus, Och, wie breng ik even voor? Ja, maar ik nou de regie en die willen meestal net stoord worden. Dat is echt weer. Het is toch wel echt. Oh, het werkt hier dus ook niet een diepzinnig interview zo op de bank. Nee, ja, weet je. Hey, maar je geniet ervan? Zeker, hartstikke leuk, sorry hoor. En wat is jouw volgende nummer? Het volgende nummer is Buckle Up. Buckle Up en dat is zo meteen in het volgende uur. Ja, dat is naar deze jongens. En dat liedje daarna, dat is ook al vrij snel. Dus, Maar mag ik je even vragen waar jij vandaan komt? ja, Annapolona. Kom jij uit Annapolona? Ja, Ben jij een West-Friesin? ongeveer, ja. Get me through the day. Sometimes it's just a sentence. Sometimes the words you say. Sometimes a minute's just enough. Enough to last a lifetime. Sometimes I need a nighttime love. Sometimes a Valentine. Nee, dit nummer is al een aantal jaar en die staat ook op cd, hè? Dus dat hebben we op cd uit. Het is de titel van onze cd. Het is de titel van de cd, zelf, Be Still. En, maar ik heb het jaren teruggeschreven en we hebben het hoeveel jaren terug opgenomen? Toen we de cd gingen opnemen. CD, ja. Ja, eigenlijk heel simpel. We moesten eigenlijk een titel zoeken. En toen dachten we, ja, be stil. Verroer je niet. Wees stil. Luister naar de muziek. Vonden wij een mooie titel. Ja, het sprak me enorm aan, want ik had net in retraite gezeten. Kijk. Dus perfect dan. Ja. Dat is een klein beetje een grapje. Ja, maar het is leuk. Het was wel zo. Ik zat op de klei een week en daar is niet zoveel. Ja, nee, maar Vooral stilte. volgens mij past dat helemaal perfect bij dan. Maar ik zeg altijd, in stilte worden de grootste dingen verwezenlijkt. Ja, Ja. ik zeg amen. Ja. En af en toe moet je ook gewoon stil zijn. Dat is ook de essentie van het nummer eigenlijk. Van even tot rust komen. Even geen geluiden. En verder, jullie zingen samen, maar zijn jullie ook een love? We zijn ook een love koppel. Dat lijkt me zo fantastisch. Al 6 jaar geleden hebben we elkaar ontmoet. En toen was er ook gelijk een muzikale klik. En Maar is zo het met zijn de we ook muzikale klik begonnen Ja. of met de Het liedje? is met een muzikale klik Ja. begonnen. Ja. En Oké. daarna is de liefde gegroeid. Be still.